Un feliz simang gilesa buki. Wanneer nós bisa esse man que te esse man que nós te encorajar nós muito não, nós hobby não, pero também nós como gente grande, com um buki lesa, assim na amplo nos conhecimento, pero também zoom dentro da história na bonita, cultura autor na rond mundo, as kibi e também nos autor na local, especialmente para nós muito não, hobby não e gente grande. Meu nome é Giselle McWilliam e awe me tem o honor de beleza especialmente para muito não. Então, o book que a me tem com beleza awe chama Anansi de Spin Sterker dan Olifant. E o autor é Ivan Goedegam. E me tem beleza tiki para você. Waarom is het altijd de hoogste bomen die de lekkerste bananen hebben? Zucht Anansi. Puffend en kreunend klimt hij in een hoge bananenboom. Want helemaal boven in de boom hangen de grootste bananen die hij ooit heeft gezien. Perfect voor zijn overheerlijke bananenchips. Ineens hoort Anansi een droevig geluid van de zee komen. Wat is dat? Anansi spiekt het water af. Dan ziet hij mevrouw Walvis. Wat is er, mevrouw Walvis? Roept Anansi. Oh, Anansi, ik ben een kleine jongen al de hele middag kwijt, antwoordt mevrouw Walvis ongerust. Ik heb overal gezocht, onder water, boven water en zelf op het strand. Maar ik zie hem nergens. Ik help u met zoeken, mevrouw Walvis. Ik kan vanuit hier de hele oceaan zien. Anansi klimt snel hoger in de bananenboom en om nog verder te kunnen kijken. Ik zie hem! Daar, bij die zandbak. Oh, wat een opluchting! 1000-maal bedankt, Anansi, zegt mevrouw Walvis. Als ik jou ooit ergens mee kan helpen, hoef je maar te fluiten. Nou, ik probeer de hele middag die lekkere tros bananen daar te plukken. Anansi rekt zich uit naar de tros, maar ik kom er niet bij. Mevrouw Walvis lacht. In het water ben ik dan wel de grootste en sterkste, maar op het land heb jij niet zoveel aan me. Als ik ooit vanuit het water kan helpen, hoef je maar te fluiten en ik kom. Anansi kruipt weer wat verder naar de tros bananen. Plots begint de boom te schudden. Koppeltje duikend valt Anansi uit de bananenboom op het grond. Ai, oef, auw, mijn billen! Tot zijn grootste verbazing valt de tros bananen zo in zijn schoot. Maar meteen daarna zwiept een grote slurf weer weg. Olifant smikkelt de lekkere bananen op. Zo voor Anansi's neus. Anansi is woest. Bliksemsnel klimt hij weer de boom in. Nu hangt hij oog in oog met Olifant. Olifant, wat is dit? Briest Anansi. Je eet mijn bananen op. Jouw bananen? Lacht de olifant met volle mond. Ik heb ze toch echt zelf uit de boom geplukt, zegt de olifant. Geplukt? Geplukt? Ze vielen er gewoon uit omdat jij met je dikke billen tegen de boom stond te schudden. Dat had Anansi niet moeten zeggen. Dik? Noem je mij dik, Anansi? Ik ben niet dik, ik ben groot en sterk. Ik ben de sterkste van de hele woud. En de sterkste mag de grootste en de lekkerste bananen. Anansi
de slimme spin, zet zijn borst op. Die bananen zijn voor mij. En jij bent zeker niet de sterkste van het woud. Zullen we erom touwtje trekken? Olifant rolt over de grond van het lachen. Tettert ze. Jij, Anansi, het spinnetje, sterker dan ik? Laat me niet lachen. Niemand is zo sterk als ik. En jij helemaal niet. Pak dat touw maar. Oké, olifant. Als je verliest, pluk jij vandaag alle vruchten voor mij die ik wil, zegt Anansi kalm. Olifant lacht hoogmoedig. Als ik verlies, pluk ik de hele week de lekkerste vruchten voor je. Maar wat doe jij voor mij als ik win? Wat natuurlijk gaat gebeuren, zegt de olifant. Als jij wint, schrop ik, Anansi de spin, jouw dikke billen en geef ik een heerlijke verkoelend modderbadje. Afgesproken, tettert de olifant lachend. Anansi legt de spelregels uit. De eerste die de andere rivier intrekt, heeft gewonnen. Ik ga alvast naar de overkant. En denk erom, olifant, als ik trekken roep, begint de wedstrijd. Prima, spinnetje. Je maakt toch geen schijn van kans, zegt olifant. En ze pakt het touwtje aan. Olifant ziet Anansi met de grote liaan tussen de bomen verdwijnen. Dan hoort ze gefluit. Wat hoor ik daar, Anansi? Ik fluit een beetje, terwijl ik gewoon het touw stevig vastmaak aan de 2 bomen van mijn achterste poten. Dan klinkt er een geplons. Wat doe je daar allemaal, Anansi? Vraagt de olifant. Ik maak mijn poten nat. Zo heb ik meer grip. Maar nu ben ik klaar voor. Olifant, zet je maar scherp. De liaan komt los van de grond. Met een verbaasde blik zet de olifant zich scherp in het zand. Olifant, is dit alles? Trek zo hard als je kunt, lacht Anansi. Olifant wil steviger geven, zodat Anansi in de rivier invliegt. Maar in plaats daarvan wordt zij zelf een stuk naar de waterkant getrokken. Kom op, olifantje, doe je wel je best? Is dit alles? Ik dacht dat het sterkste was, plaagt Anansi van achter de bomen. En weer schuift de olifant een stukje dichter aan het water. Ondertussen kijkt Anansi over zijn schouder, richting de zee, waar mevrouw walvis met haar stuk van het liaan zwemt. Je doet het geweldig, mevrouw walvis. We hebben bijna gewonnen. Als je maar een grote plons hoort, mag je de liaan loslaten, fluistert hij naar haar toe. Olifant schuift steeds verder naar het water. Haar voorpoten krabbelen in de oever. Je bent sterker dan ik dacht, olifant, roept Anansi. Maar de sterkste ben je niet. En met een enorme plons gaat de olifant de rivier in. Behangen met de lekkerste fruit kwam olifant 's avonds bij het huis van Anansi. Heerlijk, olifant, wat een feest, zegt Anansi. En hij krabt haar even achter bij de oren. Samen genieten ze van een grote schaal verse bananenchips. Want dat heeft de olifant stiekem toch wel een beetje verdiend. Zo zie je maar. Wie niet sterk of groot is, moet slim zijn en goed kunnen samenwerken. Anto assina e buki acaba. Semana de Lesa 2023 a 30 de outubro para 13 de novembro. O tema de Semana de Lesa é a
2023 na MICAS. Para más información sobre el red social de Biblioteca Nacional Caboyna, sobre información de Semana de Lesa 2023.